Goejoen, het is maandag 6 april. Welkom bij een speciale bient op deze tweede Peerskedag. En speciaal omdat ik met een Amerikaan en een Friesinne praten zal over een man die 50 jaar in Amerika, maar ook de wereld verloren. Ik heb het over Martin Luther King. Een vriend van het echtpaar Harcourt en Annelies Kleinvelter. En de man die het haar leefde bij elkaar bracht. Ja, welkom. Dadelijk zullen we het hebben over je bijzondere levensverhalen en ook de relatie die je hem heen met een vrouw vindt persoon. Zo eerst even voor het besef, alles nog even op een ritje zetten, de historische feiten. Oké. Amerika wordt in de jaren 60 verskwot door de rassenkwestie. De zwarte bevolking wordt discrimineerd. Dominee Martin Luther King komt op waar Liekese jochten en spreekt in 1963 op een van de verneemde protestmarsen historische woorden. I have a dream that one day on the red hills of Georgia. Vooral in het conservatieve zuiden is de sfeer gremietig. Exact 50 jaar verlien rint een vredesmanifestatie in het stadje Selma uit op ongeregeldheden. Martin Luther King wordt op zijn vredesmissie bijstaan door Kleinvelter. De theologiestudent is de PR-medewerker van King en volgt hem letterlijk op de voet en neemt alle afspraken op. Kleinvelter leert de Friesinne Annelies Koopmans kennen, die voor een uitwisselingsproject voor de kerken in Amerika is. Ze trouwen en rijdt ze bevrienden met de familie King. Na Kings Day verhuizen ze naar Nederland en zetten hier de missie terug. Ja, het is een bijzondere dag, een paar dagen na de officiële herdenking, Martin Luther King. Er komt een film uit en daarom praten we met hem. Maar ja, we hier er nooit over sprutsen. Adjo, deze man, net mijn om hier nu te Amerika. Want dat is toch wel een bijzonder verhaal. Ja, ik heb hem dus kennengelernd in 1964 in Atlanta, Georgia. Ik ben daar in een uitwisselingsprogramma van de Doopers in de Kerken. En in de loop van 64, 66 ben we beter en beter bevriend trekken. En uiteindelijk in 66 in Drachten in tweetalige zeer trouwd. En toen werden we om naar Amerika en in 72 werden we om naar Nederland. Werden Drachten. Ja. Want daar werden mijn ouders. En sinds die tijd ben we in Europa. Ja, maar je hebt het doel wel on het beginstien van iets heel belangrijks. Wat haast elk ben op de wereld, elk mens wit. Ja, maar ik denk toen ik daarheen ging in 65, je realiseert, en ik woon een keer in Atlanta, waar ik werk als kleuterleidster in de zwarte gemeenschap. Ja, je bent dat, als je dan 20 bent, dan heb je dan net het idee van, nou, dit is wereld verbeterend of zo wat. Maar wel van, je gebeuren dingen en ik ben betrokken bij dingen die wel wat impact hebben in de wereld. En dat is natuurlijk vooral achteraf dat heel bijzonder. Ja. In die tijd dat ik daar weer, ik werk daar en ik werk daar en je viel je gewoon zwart met de zwart, dus ik maar zeggen. Dat je een witte huidskleur hier, ja, dat voelde die mijne die is meer op een gegeven moment. En dat ik hem leren kennen, ja, dat was natuurlijk heel prachtig. En hij werkt op een kantoor van King, dus dan kwam ik daar natuurlijk ook wel binnen. Ja, en dan ontstaat er een vriendschap, heel bijzonder. De vriendschap tussen u en Martin Luther King en ook de families eigenlijk die bij elkaar komen. Wat heeft u meegenomen waarmee u dat kan laten zien? Hoe close jullie waren? Kijk, deze foto inderdaad, die was... Ja, with Dr. King, I was responsible for making the recordings of his speeches and sermons and then sending it to the radio and television stations and then later editing them into radio programs. Ja, dus alles wat wij horen, al die mooie toespraken, die heeft u dichtbij opgenomen. In the last 3 years of his life, I was busy doing that. So I knew him as my employer, the minister of the church where Annelies and I went on Sundays, and as a good friend. Hoe zoen jou de boon omschreeuwen met de familie? Wel vriendelijk. En ik wel vriend. Maar net meestal dagelijks op een koffie gaan. Maar wie de warmte? Ja, er was altijd warmte. En dat voel ik wel met iedereen in die beweging. Iedereen wel dat heel persoonlijk en toegankelijk. Dus dat zeker. En toen ging de weer, toen hij praatte met mevrouw King oplutsen. En de oorlog in Vietnam daar.
hebben we de dingen samen die. Dus ja, dan krijg ik weer een orenbaan. En wij gingen toen ik liet van op een gegeven moment, dus zij hier band, dus dan hebben we samen dingen met de band en zo wat, omdat hij ik al vaak een paard weer. Dus ja, dan krijg ik wel bijzondere dingen. En ze hebben ons voor het huwelijk toen hadden ze ons een telegram stuurd naar Drachten. Wat staat erop? Er zit op warmest congratulations and best wishes. May God bless your marriage with joy and love. Prachtig. Coretta en Martin Luther King Jr. Ja, mooi. En ik nog wat oorzaken. En dan heb ik nog een kriiskaart. Of een kriiskaart is dat? Een kriiskaart. May the peace that passes understanding be with the families of mankind at the seasons and forever. Ja. En dit is dus een kerstkaart met een handtekening van Coretta, Martin Luther King, Jolanda, Martin III, Dexter en Bernice. Dat waren dus de kinderen. Ja. En alles doen nog net wetend hoe grut deze man wie of wijze zoeken. Ja, we gaan eigenlijk even terug die periode van Jim, daar in Amerika, jou als Famke u Drachten, 20 jaar, en jou ook als jonge theologiestudent. En dan, ja, wat bij u altijd bekend is de Dream Speech. Ja, zullen we er even naar zien? Prima. We shall overcome. Wij zullen zegevieren. Het strijdlied van de Amerikaanse beweging voor gelijke rechten voor allen heeft in Washington luid geklonken toen 200.000 Amerikanen, 170.000 negers en 30.000 blanken hier hun mars hielden voor vrijheid, gelijkheid en werk. We shall overcome someday. I have a dream that one day on the red hills of Georgia, the sons of former slaves and the sons of former slave owners will be able to sit down together at the table of brotherhood. Meneer Kleinveld, kunt u voor mij en voor de kijkers neerzetten, wat voor tijd was dat in Amerika? Hoe werd er naar elkaar gekeken? This was a time when in the South it was still segregated. And in the North where I lived, the climate was pretty much the same as it is as far as discrimination here in Nederland. Ja. Je bent in New York, vlakbij New York. En daar wie het dus vrij normaal. Maar in het zuiden wie het heel slim. Heeft dit u getriggerd om in actie te komen toen u dit zag? Ja, I followed Dr. King on television from the time I was a teenager. I missed the March on Washington, unfortunately. And I was studying in Yale University Theological School. And I had a roommate in my dormitory, Homer McCall, who was a member of Dr. King's church. And I went with him to my first mass meeting. And what impressed me was Dr. King came in, walked by the mayor and other bobos, and went over to Homer and said to him, "How are you doing in your study in Greek?" And here's this world-famous man, and he's more concerned about a parishioner in his church than he is the mayor of a city as large as Leeuwarden. When Bloody Sunday occurred, Dr. King called for ministers and other clergy to come down, and there was a white minister, Reverend James Reid, who was clubbed and died. And I went to a memorial service for him, and they said that there has been a crucifixion and we need people for a social resurrection. And I felt it was my turn to go. So I took two other people, rode 1,500 kilometers to Selma, and I brought with me this tape recorder. Yeah. And I started getting news that the media had missed. And then I went to Dr. King, and I had my first interview with him. I think the second. Zullen we daar zo meteen naar luisteren? Maar wachten we nog eventjes, want ik wil om de mensen even mee te nemen in wat er toen gebeurde. Misschien kan jij het ook wel eventjes uitlezen. Selma, dat was dus een heel belangrijk gebeuren in die mensenrechtenzaak. Dat toen volslaan u te horen. Je man is daar toen hinnegegaan van ik moet helpen. Dit keer echt te vier.
Hey joh daar, wij wien jou toe op dat stuit? Ik wie op dat moment gewoon in Drachten. Ik zit op een kleuterkweek, zeg maar zeggen. En ik weet niet meer, we thuis zelf televisie hier, dat weet ik eigenlijk niet meer, maar er weer wel borden die wel televisie hier. Dus je zegt wel wat er gebeurt in de wereld. En dit soort beelden, zo van Bloody Sunday, waar die mensen op die breg, het zinhouden waren en dan helemaal in de kaaslijn waren en die hinders die er doorheen reden en dat wat. Ja, dat werd wel indrukwekkend. Want dan denk je wel van mijn hemel, wat gebeurt er? En dit is het loop van de onbegrensde mogelijkheden. Ja, dus net voor iedereen dus. Dat zet wel de zaken op scherp. En de buurt thuis wie ik altijd wel voor belangstelling voor dit soort dingen. Dus, en waar ik altijd door praat. Dus dat wil helemaal net zo vier van mijn bedshow in die zin. Maar ja, en je praat er ik verloor bij studenten, medestudenten en zo wat. Van wat gebeurt er al een keer. En ja, in Drachten konden we net segregatie of discriminatie in de zin dat ze dat in het zuiden van Amerika heen. Maar er waren natuurlijk wel dingen die net goed waren. Meestal, zoals zigeuners, die waren altijd, die moest je net meer in aanraking komen. En als mensen wat raar uit zeggen, daar waar ik wel zijn, daar moet je voorzichtig mee zijn. Net door mijn ouders, maar wel door Jan publiek, zeg maar zeggen. Dus ik in die zin, ik had hier een keer zwarten in Drachten, er weer wel. Ja, er was weer wel verschil tussen groepen mensen. Ja. En dat is natuurlijk wel de basis van discriminatie en racisme. Want zou gebeuren dat er dus ik in Selma Eck een man wordt vermoord en opstond. Nou, we kunnen even naar de beelden zien van het Polygoonjournaal hoe ze dat vertelden. Ja, zeker. Ja. Onder leiding van dominee Martin Luther King begon in Selma een nieuwe mars. Nu vergezeld van 400 blanke geestelijken en strijders voor de burgerrechten. De betogers passeerden ongehinderd de brug die de stadsgrens vormt, maar direct daarvoorbij werden ze opgewacht door manschappen van de staatspolitie en vertegenwoordigers van de sheriff, die hen bevel gaven de stoet te ontbinden. Enkele minuten van intense spanning volgden. De leiders van de demonstratie verzochten om doortocht, maar deze werd geweigerd, waarbij de politie zich beriep op bevelen uit de hoofdstad. De demonstranten knielden toen neer en gingen ter plaatse in gebed. De gebeurtenissen in Selma, tot voor kort een onbekend plaatsje in het zuiden van Amerika, zullen zeer waarschijnlijk geboekstaafd worden als een keerpunt in de strijd der negers voor gelijke burgerrechten. Ja, een historische bijeenkomst daar. Kun je nog even kwart misschien uitlezen wat wie eigenlijk het verschil tussen de donkere mensen en de blanke mensen daar? Op zich, het is zelf geen verschil natuurlijk. Maar de samenleving, die hier natuurlijk in het zuiden vooral, die hele, wij in Nederland, ik net zo'n best gewoon in Rieden, van de slavenhoorn. En dit zijn de zwarten die in het zuiden waren, die waren allerlei afstammelingen van de slaven. Maar wat mochten ze bijvoorbeeld net wat de blanke mensen? Of ze mochten net door de vaart in een restaurant, als ze dat al niet mochten. Ze mochten net in Amerika op publieke toiletten, maar er waren altijd zwarte toiletten die er net uitzagen. Die mochten net naar die blanke toiletten, die wilden gewoon goed skeer winnen. Bij het gemeentehuis, de zwarte moesten achterom, mocht net door de vaart door. Allerlei dat soort dingen die dus echt gewoon discriminerend vinden. En de dus apartheid, wat we ik wel kennen van Zuid-Afrika, daar lieken het allemaal op. En dus uiteindelijk een explosie van geweld. Martin Luther King komt er op een gegeven moment om vredelievend dan protest te houden. En dan komt u hem tegen. En dat is dan de eerste keer dat u hem daar treft. En u heeft de microfoon mee, ook op te zien op die foto. Zullen we naar het geluidsopname luisteren van toen u hem trof? Dan mag u... Ja. 3 weeks ago, we saw him for an hour, and then he was on the way home to his folks by the bus. So he's doing okay now. And well, I'm happy to hear that. You know, I feel such a sense of guilt because Homer is a very dear friend, and I have been so busy that I didn't have time and a chance to really drop by to see him. I had hoped to do that, but I've been out of the country once or twice and other things, and I just haven't been in touch with him. Dit is Martin Luther King dus. Stop maar, hè. Dit is Martin Luther King. Ja, dat is Martin Luther King. Die warme stem. Ja, exact. Ja. En hoe voelde dat toen u hem voor het eerst interviewde? Yeah, I was deeply impressed again, was its concern. Here he's talking about, he was feeling sorry that he didn't get
to see his parishioner in the north. He's talking about been out of the country, yes, to get his Nobel Peace Prize in Norway. So this was my first impression with him. Ja. Nou, en hoe ging het dan verder daarna? Want u heeft daarna bent u met hem in contact gebleven. During the march, we would make recordings and also interviews and news that the media missed, send it over the radio and television stations via the telephone. After the march, we stayed there and interviewed a number of the people who had marched. That was during the spring vacation. In the summer, I came back as a volunteer for the summer registration program. The end of the summer, Dr. King asked me to join the staff as an assistant director of public relations and media director. So I was responsible for making the tape recordings of his speeches and sermons, and then sending them over the radio stations and further editing them later into radio programs. Voelde u toen al dat die man een geweldig charisma had? Ja. Hoe voelde u dat? Nou, you felt here is a real prophet. Een profeet? A prophet, yeah. As he was often introduced as the prophet of the 20th century. Ja. U stond dus altijd met de microfoon erbij. U heeft dus al die toespraken, die prachtige, kippenvelachtige toespraken heeft u gehoord. Kunt u nog één naar voren halen waarvan u denkt, ja, dit is hem? Die was mooi. Wat was dat? The speech that he made in Montgomery when the Selma marchers finally got there was 50,000 people. And he began by saying, "When I look out today, I see a beautiful picture of the future, with black and white together, hand in hand, young people and old people marching for freedom and for justice and for the right to vote. How long will it take? Not long, because truth crushed to earth will rise again. How long? Not long, because the arc of the universe may be long, but it bends to justice. How long? Not long. My eyes have seen the coming of the glory of the Lord. Hallelujah! Hallelujah! Hallelujah. Maar prachtig. Dat weet je nog niet alles. Zullen we zien of het klopt? Ja. We hebben het origineel. I know you're asking today, how long will it take? How long? Not long. Yes, sir. Because no lie can live forever. Yes, sir. How long? Not long. How long? Because you shall reap what you sow. Yes, sir. How long? Not long. Because mine eyes have seen the glory of the coming of the Lord. Yes, he's trampling out the village where the grapes of wrath are stored. Yes, sir. Our God is marching on. Glory, hallelujah. Yes, glory, hallelujah. Ja, prachtig. Ja, hij ziet het tegen mij nog, hè? Het klopt heel goed. Ja. Dan gebeurt er van alles. Je hebt het ook griezelig druk. De leeft, de groeit en bloeit. Gaan uiteindelijk waarom naar Nederland. En dan komt het nice dat hij D is. Hoe is dat binnenkamer? Ja, toen ben we in Amerika. Hè? Want we zijn in 66 trouwd, hebben we omgegaan. In 2023 ben we pas naar Nederland kwam. En hij is de eerste keer in 68. Ja. We waren in Amerika dus. Haakje weer bezig met zijn laatste jaar van de theologiestudie. Dat had het toen nog aanmaken. En toen kregen we het bericht, Freuden kwam binnenrennen van, hey, King is vermoorden. Nou, wij dekten de televisie aan vanzelf en we dekten bellen naar Atlanta. En toen hebben we de orenreis direct naar Atlanta vlogen. We zien het niet noorden, ten noorden van New York, in de universiteit. En toen wij in Atlanta aankwamen, toen we Haakje meteen opnamen in de staf. Zo van, oh, we zijn blij dat je er bent. En die ben je verantwoordelijk voor de hele coverage of de begrafenis. Ja. En ik had hem toen een hele week net zien. Nee, maar hier had een flinke impact op Jim en hoe je hem in het leven. Ja, zeker wel. Ik bedoel, op dat moment weer natuurlijk van u heel druk. Ik hier net zo druk, maar hij dus zeker wel. Ik heb al die dagen nooit zien. Je zit altijd met vergaderingen en dingen regelen, dit en dat. En, maar ja, je wist wel, dit is geschiedenis.
En dat de kerken daar zo'n helemaal volpakt zit. En dat er moeten duizenden mensen stenen. Dat viel jouw doel wel op dat stuit? Van we maken nou onderdeel uit van verraadskiernis? Ja, dat hield toch wel in de gaten. Dat dit wel heel bijzonder weer wat hier gebeurde. En dat je dan dat je lichaam dan op zo'n ezelwagen door de stad gaat naar de begraafplaats aan de andere kant van de stad. Want er weer wel een paar kilometer rennen eigenlijk. En al die duizenden mensen en zo wat. Ja, dan weet je wel van hier gebeurt iets waar ik bij ben wat heel speciaal is. Ja. En we haak weer natuurlijk direct al naar de begraafplaats om daar alles klaar te zetten voor de pers en zo. En ik ben gewoon met die meesten mijn rol naar die begraafplaats daar voor met de staf. Ja, dat weer wel heel bijzonder. Ja. En dan neem je afscheid van een groot man. En dan ben je nog 50 jaar later praten wij hier in Friesland hoe Martin Luther King, elke niet kennen hem. Maar dan zit je tegelijk in dat Amerika, weet je al wennen, hè, 50 jaar later nog altijd een probleem. Hè? Ferguson. Mensen die deersketten worden vanwege hoe ze eruit zien, wat de kleur van hun hoed is. Wat doet dat met jou? Ik vind het heel triest. Ik vind, as you weet, the problem from police brutality is something that is endemic in American society. And it's a shame that it is still going on. Is het dan voor niks geweest? No, it's not for niks. It's very obvious that it is not for niks. And what is important, they killed the dreamer, but not the dream. The message of nonviolence, of other ways of solving social problems other than through violence, is something I've been trying to promote in Europe and in other places in the nonviolent struggle against the war in Vietnam. I was involved in nonviolent conflict training in Serbia, Croatia, and Bosnia during the war. There I've been in. So the message of nonviolence, which unfortunately doesn't get heard with all the attention being on I have a dream, but the tools that made it possible, as Dr. King said, it was the techniques of Gandhi and the spirit of Christ. Ja, nou, dat is mooi. Mooi zijn. Voor jou de laatste vraag. Hadden we 50 hier. Jouw bands dit al is jaren en jaren. Ben we dan een stap verder, denk je? Dan wel? Ja, het gaat maar lietse stapjes. Want het blijkt wel dat mensen net zo hut verhoren. Maar als ik nou naar mijn bands joch. En dan vertellen ze op squallen dat hij dus met Martin Luther King werken had. En dan zei de meester, nou dat besteedt net. En dan worden ze christelijke lulk en dan komen ze met een foto. Ja. Dus die band die krijgen wel mij op die manier. Omdat die band, die ben daar ik mee opgegroeid. En die geloven er ik in. Dat er alternatieven binnen van geweld. En dat het net van jou op morgen gaat. En dat je corruptie politie hebt zoals die Ferguson. En ja, dan die ik dan betellen worden van hoeveel mensen ze oppakken, dit en dat, en van alle oren gekkigheid. Ja, dat is een lange wij. Ja. Het is een lange wij, maar en wie mij hoop je dat we toch nog steeds betere manieren vinden om op een meer vreedzame manier conflicten op te lossen, en elkaar het lucht in de eken kennen. Nou, mooi lijf te winnen. Tiger dank voor dat je hem dit verhaal vertellen woont, dit bijzondere verhaal. En geen trommel goede werk. Dankjewel, graag gedaan. Mooi. Ja, dit is bient voor Joen. Morgen ben we er vanzelfs weer. En ik wens je nou nog een hele mooie jong verder. Er binnen 34 stiekem begroeven. En na de oorlog binnen de 9 vond. En een lietskofke daarna kwamen ze erachter. Er moeten nog 15 wezen.